Nou, mijn naam is Tineke Oudzoon. Ik kom uit Utrecht. Ik ben al 20 jaar samen met Bernard Honig. En ik ben sinds gids de trotse eigenaar van een nieuwe Linzen. Mijn naam is Bernard Honig. Ik woon ook 20 jaar samen met Tineke, ook in Utrecht. En wij wonen met heel veel plezier in Utrecht. En onze grote hobby en passie is varen. Wij hebben, toen wij in Utrecht zijn gaan wonen in 2004... Toen heb ik in de stad Utrecht een hele oude tuindorslet gekocht met een of andere 1-cilinder dieselmotor, zo'n puff-puff ding. Daarna hebben wij een Jan van Gent gekocht. Die hebben we eerst in Loosdrecht en later ook in Naarden in de jachthaven gelegd. En na de Jan van Gent hebben wij een Magma Caribbean gekocht, die wij 2 jaar geleden hebben omgewisseld voor een Linze 40 GS Sedan. Nou, als ik de tuindorslet in Utrecht meetel, zal het zijn 16 tot 18 jaar of zo. Nou, dat heeft een verhaal. Wij hebben, dus, zoals ze zegt, een Magma Caribbean 36 gehad. En we hebben ervaren dat als je daar langere tochten mee maakt, dat in het slechte weer, dat de afdichting door de tent, dat niet echt comfortabel is. En we hebben toen een zomer gevaren en toen hadden we daar eigenlijk onze vakantie ook voor afgebroken, omdat het klimaat in de boot gewoon te vochtig was. En toen hebben we gedacht, wat gaan we dan doen? En toen hebben we uitgekeken naar een andere type boot met een vaste kajuit en waar in ieder geval 2 deuren in zouden zitten, heb ik altijd gezegd, met een kachel, waardoor je het klimaat veel beter kan regelen. En dat is de reden dat ik bij Linze op bezoek ben geweest. En daarna is het in de stroomversnelling gekomen. Nou, als je aan boten bent, dan zie je Linze om je heen en de kracht en de kwaliteit van de boot van Linze sprak mij aan. Dus ik ben eigenlijk, toen wij het idee hadden om een ander schip te kopen, eigenlijk direct bij Linze aan de voordeur gekomen om me te oriënteren. Maar dat duurt nooit lang bij Linze, want bij het tweede bezoek waren we al verkocht voor de boot die we gisteren hebben ingeleverd. Want we hebben 2 jaar geleden dus een gebruikte Linze gekocht. Ja. En gisteren is onze nieuwe boot, de Linze 45 SL, afgeleverd. Ja, dat kan ik vertellen. De gebruikte boot die ons 2 jaar geleden is aangeboden, die beviel ons heel goed, prima. Maar door een incident wat heeft plaatsgevonden, want ik ben in juli vorig jaar met onze boot, die ligt in Naarden in het boothuis, ben ik helaas met de mast omhoog naar binnen gevaren, waardoor die mast geknakt is. Toen ben ik bij Linze in Maasbracht op bezoek gegaan weer om de schade te regelen en de formulieren en de offerte te krijgen. En toen begon het al wel te jeuken en uiteindelijk hebben we toen besloten om niet een 40 maar een 45 te kopen. En ik heb Tineke gevraagd of het een SL of een GS moest worden en Tineke heeft gekozen voor de SL en zij mocht de keuze maken. Dus, ja, we zijn een iets moderner schip en dat trekt me wel. Ja, dat hebben we zeker, want wij zijn door Alexander Jonkers, jullie dealer in Port Zeelanden, een van de weinige uitverkorenen om zijn tour mee te maken in eind juli. En die zal starten in Maasbracht. En die zal door België, Noord-Frankrijk en die zal eindigen in Antwerpen. En die tour duurt ongeveer 3 weken. Maar omdat wij vanuit Naarden ook weer naar Maasbracht moeten, wat in ieder geval 3,5 dag varen is. En van Antwerpen moeten we ook weer op enig moment terug naar Naarden. Dus ik denk dat wij goed 4 weken onderweg zijn. Dan wordt het ook wel tijd dat we ook de tuin weer eens doen en thuis ook weer op orde brengen. En dus daarna zullen wij in Nederland alleen nog varen. En ik zou nog wel graag naar Friesland willen dit jaar, maar goed, dan loopt het seizoen ook wel weer bijna op het einde. Nee, dat kan niet, want we hebben hem gisteren afgeleverd gekregen en we hebben met Paul Smit een proefvaart gemaakt. En na dit interview zal Erwin aan boord komen van ons nieuwe schip en gaan wij een vaartraining krijgen. En dus over het nieuwe schip kan ik niks zeggen, maar over het oude schip kan ik wel heel veel vertellen. Want wij hebben in 2 jaar tijd met het oude schip 480 uur gevaren. En
dat komt mede omdat de boot ook in een boothuis ligt, waardoor wij ook met de kerst nog kunnen varen. En dat klinkt natuurlijk heel raar, maar onze boot heeft 2 jaar lang in het water gelegen. Die zou na 2 jaar ook het water uit moeten, omdat hij dan onderhoud nodig heeft. Nou, dat sluit mooi aan met de aflevering gisteren van deze boot. Dus deze leggen wij ook weer in Naarden in het schiphuis. En dan zien we wel over 2 jaar wat we ermee aan moeten. Dat we onderhoud moeten hebben. Maar wij zijn super tevreden over onze 40 sedan. Er zit een 110 pk motor in. En deze boot die we nu hebben is een twin. 2 motoren, ook van 110 pk. En wij zijn zeer enthousiast om dat te gaan beleven hoe dat zal zijn. Ja, ik zal het. Ja, dat is een mooi verhaal. Toen wij 2 jaar geleden bij Remco Kwaspen kwamen, onze verkoper binnen Linzen, toen hebben wij uiteindelijk redelijk snel onze huidige boot gekocht. Die heet ook Diverciamo. Dat was ook net voor de vakantie van het bedrijf. Het was Vandaar. Ja. Dat het heel snel moest. Het moest allemaal heel snel. Maar toen hebben wij een handtekening gezet onder het koopcontract voor de Diverciamo die we gisteren hebben ingeleverd. En toen zijn we doorgereden naar het Vrijthof om daar wat te drinken, om het te bezegelen. En ik heb vroeger bij een projectontwikkelaar gewerkt, waardoor wij in Maastricht ook een groot project hebben gedaan. Daar wilde ik ook even kijken. En met dat wij op het Vrijthof zaten, toen ging de telefoon en toen belde Remco op en die zei, weten jullie het al? Ik zeg, weten jullie het al? Ik zeg, wat moeten we weten dan? Nou, het ging dus om de gegevens voor de marifoon en weet ik wat. Maar hij moest ook de naam weten. Ik zeg, we zijn net weg en dat weten we niet, maar we komen erop terug. En nou, toen was de lijn verbroken, de verbinding verbroken en toen heb ik tegen Tineke gezegd, ik zei, hij is wel heel snel, hè, die Remco. En ik zei, maar we gaan een naam bedenken. Maar wat we zeker gaan doen, is dat we veel plezier gaan maken en lol maken. En op dat moment zei Tineke, dan gaat de boot Diverciamo heten. Want Diverciamo betekent in het Italiaans, laten we plezier maken of lol maken. En zo zijn we aan de naam gekomen. En die vinden we zo uniek, dat we van de oude boot de naam meenemen naar de nieuwe boot. En als je ook op Marine Traffic kijkt, is Diverciamo all over the world de enige bootnaam die gebruikt wordt voor ons. En dus er zijn niet 2 of 3 of 4 Diverciamo's. Dat is de reden dat we de naam ook meenemen naar de nieuwe boot. Nou, ik wil wel kwijt dat, en ik denk dat Tineke die mening zeker deelt. We hebben tijdens het bouwproces, want dat is 11 maanden duurt dat, hebben wij met heel veel familie en vrienden en bekenden op shows of ook buiten de shows om het bouwproces kunnen volgen van de nieuwe boot. En 11 maanden wachten op een nieuw schip is echt heel lang. Maar, net als een baby, hè? Ja. Bijna. En dat hebben we echt onwijs plezierig gevonden en ook makkelijk. En daardoor wordt het wachten echt verkort. Maar ook heel interessant, hoor. Ja, het is ook interessant om te volgen. Als je weet wat er in een schip zit, dan dat is eigenlijk ongekend.